het valt mee op de basisschool, maar in de middelbare school krijgen we wel veel meer dan op de basisschool. Maar het valt eigenlijk wel mee als je gaat plannen. Want als je plant, dan kan je het verdelen over de weken. En dan hoef je minder te maken per dag als je het goed plant. Nou, de vakken die je op school krijgt, dat is, zijn zoals wiskunde, biologie, maar ook tekenen en handvaardigheid. En sommige vakken zijn vaste vakken, dus die krijg je elke periode. Maar andere vakken die krijg je wisselend. Als je ergens mee zit, dan helpt je mentor je heel erg met wat je dan je probleem is. En de mentor geeft je ook les met een bepaald vak. Ik heb les van mevrouw Sok, die geeft mij Frans, maar die geeft me ook een mentoruur. En een mentoruur, daar ga je met je mentor praten over met de klas, over dingen zoals pesten of hoe het gaat met de klas. Mijn klas is 25 leerlingen. Dat is eigenlijk ongeveer wel bij elke klas, ongeveer 24, 25 of 26 leerlingen. En wat wij doen tegen pesten, wij pesten niet, maar als het gebeurt, dan kan je dan naar je mentor gaan of naar de afdelingsleider. En die zorgt er eigenlijk heel goed voor dat je niet meer gepest wordt en dat er niet gepest wordt. Dat wordt eigenlijk heel goed op deze school behandeld. Dan heb je ook nog een groep, dat heet de GSA. De GSA is een groep leerlingen die ervoor zorgt dat elke leerling hier op school zich thuis voelt en gewoon zichzelf kan zijn. En die organiseert ook dingen zoals de Week tegen Pesten en de Paarse Vrijdag, waardoor je kan laten zien dat pesten niet goed is en dat iedereen zichzelf moet zijn.